Hallo, Petra Berger. Op 7:30 sta ik altijd op. Eten maken voor de kinderen, broodjes smeren voor de overblijf. Mijn man brengt ze altijd naar school, dus dat scheelt. En daarna snel douchen. Ik had gisteren al alle jurken al hier naartoe gebracht, dus dat scheelde. Maar laatste dingetjes inpakken, honing mee, kamillethee mee. Toen hier naartoe gereden. Ik ben bezig met het risico dat hij kan blijven hangen. Het is even een risico te nemen of er moet even een andere camera komen. Neem het risico maar. Korkwoord. Ja. Oké. Okay. Ja. Dus daar blijven we De magie van Petra Berger is een uitstraling die je bij weinig Nederlandse artiesten ziet, vind ik. Als zij, het is ook heel fascinerend om met haar te werken als ze repeteert, dan is het echt gewoon Petra het zou je buurmeisje kunnen zijn. En op het moment dat ze gaat zingen en dat ze in de rol kruipt, dan is het helemaal. Dan heeft ze ineens een allure en een uitstraling die ik internationaal vind. We gaan een DVD-opname doen voor Petra Berger, een nieuwe DVD. En die gaan we vanmiddag gaan we hem repeteren en vanavond gaan we hem draaien. Niet nu, hè? Niet nu. Voor een optreden ben ik zeg maar de laatste kwartier voordat ik echt op moet, ben ik een beetje in mezelf teruggetrokken. Om me echt te concentreren. En wat ik echt als ritueel altijd heb met lange theaterdingen of zo'n show de hele avond, is dat ik altijd een thermoskannetje met kamillethee en honing erin heb. En soms neem ik niet eens één slok of zo, maar het is gewoon dat ik weet dat achter de coulissen dat het er staat. Mocht ik dat willen hebben, dat het er is. Applausroutine en dan het gordijn dicht en dan doen we toegift. Ja, het applaus blijft hetzelfde. Zullen we het applaus even oefenen anders? Even doen, ja. Oké, ik nam hier nog applaus. Ja, we hebben te weinig mensen. Oh. Eva, doe eens klappen. Oh, Eva is goed. Dat gaan we vanmiddag bekijken. Ze moeten weg, want met applaus nemen ze ook mee. Ik mag hem even iets aantrekken. Oh. Dit is echt grof, hoor. Jongens, deur op slot! Dit is echt grof. De meerwaarde van een DVD van Petra Berger is, denk ik, dat je er meemaakt, dat je er ziet en hoort praten, dat je er, dat je ook, want het is natuurlijk zo. Af en toe zingt ze onnavolgbaar hoog en dan heeft ze weer een hele lage stem. En dat je ziet dat het allemaal echt is. Daar is niets gekunsteld aan. Nou, nu zie je dat eens een keertje live gebeuren. Niet iedereen heeft natuurlijk de kans gekregen om een live optreden mee te maken. En op deze manier dan wel. Petra is een geweldige moeder. Ze is een controlfreak. Alles wat ze doet en wat er met haar gebeurt, daar heeft ze een absoluut eigen kijk op. Zou die ook het liefst altijd doorvoeren? Lukt natuurlijk niet altijd. Ik ben namelijk ook redelijk eigenwijs en mijn collega Pim Koopman ook. Dus dat is dan even over het muzikale. Maar bijvoorbeeld ook over de foto's van de cd. Ze heeft een smaak en zo wil ze het graag gedaan hebben. Tot en met de teksten, tot en met alle uitlatingen die er rond die platen gebeuren. Daar is Petra, zit er bovenop. Oké, jongens. Attentie.
We gaan de overturen doen. Vanaf het begin. Petra, jij bent klaar. Ja, de theatershow die liep in oktober en was heel erg geslaagd. Bij Petra is het visuele heel belangrijk, want haar muziek is natuurlijk vrij beeldend. En het gaat allemaal over beroemde vrouwen en minnaressen uit de geschiedenis. En dat hebben we in het theater gewoon heel erg breed uitgemeten. Met prachtig lichtplan, geweldige kleding van Mart Visser en zo. Dus naast dat de muziek gewoon heel erg tot de verbeelding spreekt, is het, dat visuele, dat geeft het gewoon nog een extra dimensie. Vandaar dat we vonden dat er een DVD moest komen. Dit hele project staat in het teken van mistresses. Minnaressen. Sorry, minnaressen. Dat is belangrijk dat we dat ook goed in beeld krijgen voor de DVD. Want dan heb je als DVD-koper ook het idee van, god, er zit een verhaal in dit geheel. Dus het zijn niet, wat je vaak hebt, alleen maar liedjes achter elkaar. Maar er zit echt daadwerkelijk een rode draad in. Ik probeer dat los van de muziek te houden, zodat we dat aan alle kanten weer kunnen gaan inplakken. En hetzelfde geldt vanavond. Vanavond doet ze het in het Nederlands en vanmiddag dus nogmaals in het Engels.